Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 12 juli 2016. Dus de bulletin van dinsdag. Vandaag Morse in de uitzending en een enigszins grappige SSTV-afbeelding in PD50. Ik heb van Hendrik Dijkstra, dat is de oprichter van Radio Atlantis 1395, een mailtje gehad met een programma van afgelopen zondag van deze eerste en bekendste van de nieuwe 100 watt middengolfstations. Het station zit trouwens in Grauw in Friesland en op de bekende website radio-tv-nederland.nl, er moet nog een mintekentje tussen, radio-tv-nederland.nl. In het overzicht kun je de antennes van het station en van meerdere andere stations bekijken. Hendrik is trouwens behalve oprichter van Radio Atlantis 1395 ook zendamateur. En zo blijkt een geregeld luisteraar naar de Daily Minutes. Hier volgt een kort fragment van het station. Golden Oldies, je luistert naar de lekkerste goldies. Dit is Radio Atlantis. Middagspits. Hartelijk welkom bij een nieuwe editie Middagspits. Het is zondag 10 juni, dames en heren. Hendrik Dijkstra. Wow. Atlantis Radio. The new generation of Golden Oldies. En ik mag wel zeggen, we hebben een bommetje volle show. Onder andere deze. Dit is Richard Marx en Certified. Zometeen nog. 10cc. Ja. En de Doobie Brothers komen zometeen ook nog voorbij. Blijf luisteren dus. Heb je zelf opname van een van de andere nieuwe middengolfstations, dan houd ik me zeer aanbevolen. Het liefst zoals deze met daarin ook herkenbare informatie over welk station het betreft. De ontwikkelingen staan niet stil. Stations die ik volgens mij nog niet eerder genoemd had zijn bijvoorbeeld Neverland AM op 1035 kHz in Venlo, QAM in Waardenburg op 1395, waarvan ik de naam nog niet had genoemd. Verder Impact FM op 1485, een 1 watter dus, die zit in Leiden, die had ik al gehad. De website van het station is trouwens impactam.nl. Impactam.nl. En wijkradio met 1 watt, ook op 1385 in Waalwijk. Die had ik volgens mij nog niet genoemd. De website van dit station is wijkradio op Facebook. De webaanwezigheid van Radio Atlantis 1395, die van het fragment dus van zo pas, is trouwens ook op Facebook te vinden onder die naam. Het zijn leuke tijden met deze middengolfstations allemaal. Ik zit trouwens met het inspreken van de uitzending weer een beetje in tijdnood, dus je krijgt alle versprekingen er gratis bij. Op de site amateurradio.com een artikel van Bob K0NR onder de titel What's in your rubber duck? Over portofoonantennes, oftewel World's most convenient crappy antenne. De handigste en tegelijk slechtste antenne ter wereld. Bob bekijkt een aantal antennes van binnen en zo begint hij met de antenne die bij veel van de Baofeng UV5S wordt meegeleverd, waarbij hij de antennes sloopt en fotografeert. Ik heb zelf enkele UV5R's, zoals meerdere amateurs die hebben, denk ik. Bij verschillende exemplaren zat overigens een antenne die sterk op elkaar leek, maar er zat wel een flink lengteverschil tussen de antennes. Bij de UV5R zonder letter erachter zat bij mij een veel langere antenne, die er wel hetzelfde uitzag als bij de exemplaren waar wel een letter achter de R nog kwam. Niet dat het een goede antenne was, want alle werden ze bij mij op 4 watt warm. Dan voelen antennes als je erop zendt wel vaker warm aan, maar dat is het HF wat je voelt. Zodra je de PTT loslaat, is de warmte zonder afkoelen weg. Zo niet, de Baofeng-antennes die bleven nog een poosje warm en teken dat er een flink deel van die 4 watt gebruikt wordt om de antenne te verwarmen en niet voor communicatie. Overigens zijn er Baofengs met een uitstekende antenne die wordt meegeleverd. Het blijft een beetje een gok welke goed is en welke niet. Dus niet meteen weggooien. Ik heb bijvoorbeeld verschillende mensen gesproken die de korte aparte antennetjes voor 2 meter en 70 centimeter, die bij de eerste reeks Baofeng UV3R zaten, hadden weggegooid. Maar die antennetjes die zijn juist erg goed, dus weggooien daarvan is zonde. Ik gebruik ze voor veel duurdere porto's, waar de meegeleverde antenne een stuk langer en een stuk slechter was dan deze eenbandertjes. Maar terug naar het artikel van K0NR. De volgende antenne die Bob op de operatietafel legt is de antenne die meegeleverd wordt met de System Fusion Porto FT1DR van Jesu. De antenne verschilt van binnen sterk van die van de Baofeng. Veel minder spiraal en spoelwerk met alleen onderaan een aanpasstukje met een spoel. Bob vernieuwt ook nog een Laird VHF antenne. Laird is een wat duurdere fabrikant van professionele portofoonantennes. Deze antenne is een stuk steviger en ook lastiger te opereren dan de beide andere. Bob trekt geen conclusie over de feitelijke werking van de antennes. Wel is hij teleurgesteld over de kwaliteit van de Jesu, die na een jaar gebruik eigenlijk al vanzelf uit elkaar viel. Een licht vermakelijk artikel met mooie foto's die je ook op een groot formaat kunt afbeelden op de site amateurradio.com dus. De
tussen landen bestaan wel eens verschillen. Soms grote verschillen, soms kleine. En vaak hangt het er ook vanaf wat je gewend bent. Ook bij een internationale hobby als het zendamateurisme heb je dergelijke verschillen tussen de landen. In Zuid-Afrika bijvoorbeeld is grote beroering ontstaan doordat er in juni, nota bene op een zondag, onwelvoegelijke taal was te horen tijdens een gesprek op de repeater van Pretoria. Nota bene was het net voordat de uitzending van het landelijke clubstation op de repeater begon en de repeater hangt op zo'n moment bovendien dan nog aan Echolink. De beroering over het incident is groot. Het bestuur van de landelijke vereniging SARL bemoeide zich ermee en stelde dat dit soort gedrag niet getolereerd zal worden en dat de vereniging zal optreden tegen amateurs die dit soort dingen doen. Kennelijk was het iemand die zijn legale roepnaam erbij vermeldde. De vereniging heeft inmiddels tegen deze persoon stappen ondernomen. De leden zullen uitgebreid over het verdere verloop hiervan op de hoogte worden gehouden. Het lijkt er, als je de publiciteit hierover bekijkt, enigszins op dat dit de eerste keer was dat in Zuid-Afrika zoiets op een repeater gebeurde. En tenslotte, onderzoekers van de Radboud Universiteit in Nijmegen, het bedrijf Astron en het bedrijf ISIS uit Delft, waar ik zeker wel eens eerder van gehoord heb, zijn bezig om een nieuw instrument te ontwikkelen voor aan boord van de Chinese Chang'e-4-satelliet. Ik hoop dat ik het goed zeg, Chang'e-4-satelliet. Het instrument is bedoeld om vanuit een baan op de maan radiogolven van sterren en sterrensystemen verder in het heelal te meten. Vorige week werd hiervoor in Beijing de contracten getekend, zo meldt de site southgatearc.org. De radioantenne is het eerste in Nederland gemaakte wetenschappelijke instrument dat meegaat op een Chinese ruimtemissie. Betekent volgens het artikel een nieuwe stap in de radioastronomie. Een uitgebreid artikel met een link naar nog meer informatie is te vinden op southgatearc.org. Vanavond vanaf 20:30 is de D-Star-ronde weer te beluisteren op XRF 088B en een aantal verwante reflectors. Via D-Star is dat mogelijk, maar ook via DMR op dezelfde reflector. Daarnaast kun je de ronde meeluisteren en ook terugluisteren via de site van Frans, PD4, Foxtrot, Mike, Juliet. Website is pd4fmj.nl. Om te luisteren kun je bovenaan op het tapje klikken. Voor wie overigens de site nlreflector.nl zoekt, die site bestaat niet meer en is opgevolgd door een nieuwe site, D-Star Nederland, die te vinden is op de URL d-star-nederland.nl, dus net als radio-tv-nederland.nl. En de site heeft een zustersite, jesu-system-fusion.nl. Daily Minutes zijn dagelijks om 1900 uur te beluisteren op PI2NOS en 's ochtends om 10:30. Aanvullende informatie bij de uitzendingen is te vinden op www.pa0ete.nl. Mail verder gerust je tips, commentaar en desnoods prietpraat naar x-xdv.me. Nou, dat weten we dan ook weer. Ja, interessant. En straks het journaal weer. Ja, dat moeten we niet missen. Heb je zin in koffie? Ja, lekker.